Is Limburg de afvalberg van Antwerpen? Dit weekend werden er 2 bruggen afgebroken boven de E313 en die liggen vandaag hier in Beringen. Steven, jij hebt de 2 bruggen mee afgebroken. Wat gebeurt er nu mee? De voorbije 2 nachten is het puin aangevoerd. Er moet ongeveer een 6000 ton naar hier komen. Er zijn 3000 ton al hier. En de komende 2 nachten zullen we nog verder afvoeren. En dan wordt het hier ter plaatse dadelijk gebroken. Ook 's nachts wordt het dadelijk gebroken, afgezeefd, zodat het terug kan hergebruikt worden. Dus het is niet echt afval. We kunnen er nog iets mee doen. Absoluut, het is absoluut geen afval. Alles wordt terug gerecycleerd. Dus het schroot wordt eruit gehaald. Dat wordt verkocht en wordt ook terug verwerkt in de staalnijverheid. En dan het puin wordt hier gebroken, afgezeefd en wordt terug funderingsmateriaal gemaakt. Ik hoor het. Ja, inderdaad, voor aanleg van nieuwe wegen. Vandaag door de dag is er al een deel van het puin afgevoerd naar projecten hier in de buurt. Hoe komt nu dat een Limburgs bedrijf die 2 bruggen mag afbreken? Ik denk dat wij de laatste jaren wel al een aantal bruggen gesloopt hebben. Dat wij meestal wel binnen het verdiende tijdsvenster de klus geklaard hebben. Dankzij onze mensen die toch al verschillende jaren ervaring hebben. En dat heeft ertoe geleid, denk ik, dat wij dat project ook tot een goed einde hebben kunnen brengen. En zo draagt Limburg toch weer een steentje bij.